We hebben een fragment van de wedstrijd. Laten we dat even instarten en dan mag je toch een commentaar bij, Jan. Dit is dus Grauw. Die zal dus nou de heusste tonnen waarschijnlijk ronde zak zitten. Dan zul je Jarreveen de voeten dadelijk achter zetten. Ja, dan zul je Jenne Woord. Ik heb bij die bovenste tonnen, mij Woord zijn al om de tonnen heen. Nou Klaas, ja, daar is het eigenlijk bekend maken. Daar hoort me op in 2003. Ja. Ian en Ian is nog altijd treien. Ja. Zo hij je niet opvolgen bij de kinderen. Dat heb ik waarschijnlijk zei, dat vind ik nog ideaal. Saai zit van Takom Simmerhout te jaren op Omroep Friesland Radio. De stem van Gjalt de Jong van Jenne Woord. Hij verhiert Simmerdij, scootjes, maar is ik toneelspeler en muzikant. En daar komt dus een nijavontuur bij. Ja, ik vind het machtig. Het is uiteindelijk, het wetter zit in mijn bloed om het samen te zeggen. Uiteindelijk al van heel iets af. Ik heb zelf een soort wedstrijd zielt. Ja, en dan, nou, uiteindelijk de schakel tussen skippers en bemanning. En het toeristische publiek, het verste publiek van het scootjesielen. Daar dus een leuke verhaal en het volk daar dichter bij elkaar in te beloeken. Naar elkaar ta. Ja, dat vind ik gewoon prachtig om te doen. Het is net makkelijk om de legendarische Klaas Jansma op te volgen. Ik ben geen Klaas, ik ben Gjalt. En dus ik door het meesten die het me kennen, nou ja, die zullen dat en ik wel weten. Ik ga denk ik zelf in bepaalde zaken een heel eigen karakter. Nou ja, en dat zullen de meesten daarin zien, omdat ik geen Klaas ben, ik ben Gjalt. Dus ja, daardoor zal ik dat op mijn eigen wijze invulling aan. Wat is nou typisch Gjalt dan? Ja, wat is nou typisch Gjalt? Dan mag mijn jongens zien en dan mag die jongens met me in een bar zitten gaan. Dan krijg je misschien meer een typische Gjalt, dat weet ik net. Maar ik ben wel, ja, ik denk dat in sommige dingen wat ik zag en wat er bad, dan maakt zich dat natuurlijk in een entertainmentvorm maken ze het, kleuren ze het misschien op een bepaalde wijze wat in om het leuker te maken een verhaal. Maar ik zie me altijd wel horen bij de dingen zaten binnen. Dit is dan de Zuidwesthoeken die het ook om een tonnen draait. Ja, die jouwt even. Ik denk dat kan ik dat net heel duidelijk zien. Dat is Ljouwert, die Ljouwert toch even een beetje heuger hard om de tonnen heen. Nou ja, daar ben we zelf weer in beeld. En daar ben we zelf.